hier krijgen dat ik dan. Je hebt hier al je 10 woorden. Blijf dat je bedrijf bewegen hebt om deze bedenking bij mij te vieren. Wij hebben hier een bijzonder welkom, de spreker van de meeting, meester Dr. Klaas de Vries, lid van de Eerste Kamer van de CHU, directeur van de Friese Academie, dat mij erbij zijn worden als er van mij zit, er al een voorkeer van. En de kwelwaakster van deze meeting, Janneke Bergsma van Jelle. Burgemeester van de stad Welt, dames en heren, alle jaren hartelijk welkom op ons Groot Fries Congres. Het docht is deugd, meneer de commissaris, dat jouw regeling binnen om dit congres voor ons te openen en om een deel daarvan bij te maken. Oberburgermeister, de provinciale hoofdstad, Präsident, meine Damen und Herren. Mit Vergnügen, Herr Präsident, habe ich Ihrer Einladung, den Kongress des Friesken zu eröffnen, Folge geleistet. Im Namen der provinziellen Regierung von Westerlausch in Friesland will ich Sie herzlich begrüßen und unsere Freude darüber aussprechen, dass Sie seit längerer Zeit Ihren Kongress wieder in dieser Provinz halten. Eine andere Phase des Kongresses, sehr kurz, und ich versuche
naar zich draaien. Zo, zij mag verdeeld erbij. Piet, kom er maar weg. Zij mag direct. Zij weg. Ja, leuk hoor. Hoe vind je het? Die andere. Zou je moeder wel zeggen? En dan moet je dat dingetje maar af. Dat is het dom. Ja. Piet, kijk eens goed.
Ja, dat stond op het platform.